Goed gedaan. Nigel, huilen. Dit was even een momentje voor jou, hè? Ach, die lieverd. Goed gedaan. Een plaat met een verhaal, zal ik maar zeggen. Dit was een heel, heel bijzonder moment voor jou. En vorige week ze zegt, ja, volgende week musical. En ik doe dit liedje. Ik denk, oh my god, ze doet dat liedje. Het is een moeilijk lied. Moet je dat nou wel doen? Ja, zegt ze, ik ga het doen. Want? Ik kan niet praten. Nee, je kan even niet meer praten. Ah, schat. Het heeft iets te maken met iemand die heel veel voor jou betekende. En die is er niet meer. En voor die persoon heb je het gezongen. En dan is de beleving is behoorlijk aanwezig. En volgens mij hebben we dat wel gemerkt ook, zeg. Wauw, wat was dit goed. Echt niet te geloven. Goed, wij gaan rustig complimenten in ontvangst nemen. Gordon, jij mag beginnen. Nou, één ding, Nicky, waar je geen zorgen hoeft te maken. Dat wij zaten hier alle vier, of zitten hier nu met tranen in onze ogen. Want als je zoiets weet over te brengen en je hebt zo'n lading erachter hangen bij zo'n liedje, dan is het des te moeilijker. De uitglijer aan het einde, dat was het enige minpuntje aan het stuk, is dan niet erg. Want daar zit zoveel gevoel bij. Dat maakt het alleen maar mooier. De timing was goed. Ik vind dat je er geweldig uitziet. Ik vind eigenlijk dat je nu van alle keren ben je op je mooist. Want nu staat daar gewoon eigenlijk, wat John het net over had, die grote stem die jij bent. Want dat ben je. Je bent echt een hele grote stem. En jij draagt dit nummer zo mooi. Zo prachtig. En ik heb het al eerder gezegd. Ik ben blij dat je erbij bent. Idols 2008 is een strijd der titanen. Don't think that you're gonna win. Voor de anderen geldt het dan. Want kijk wat hier gebeurt. Want je moet echt gaan strijden, want het wordt een hele mooie strijd. Maar jij hoort er zeker bij. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Het Engels is best moeilijk. Huh? Ja. John. Ja, ik heb hier op zich niet heel veel aan toe te voegen. Ik vind het geweldig hoe je het gedaan hebt. Ik zat ook te kijken op de monitor en de blik die je in je ogen had was ook eentje om niet meer los te laten. Je stem ook en je hebt ons allemaal overdonderd. Ik vond het fantastisch.